Dit is het verhaal van Spip en Spok. Als die Tim heel bang is, kunnen wij hier blijven. Gewoon ineens een krokodil onder je bed. Monsters en spoken. Monsters en spoken. Slaap maar zacht, rust maar uit. Ben, hij is achter jullie. Ja, dat hoor ik wel, maar ik zie dat niet. Schoonmaken! Hou op! Schoonmaken! Hij is niet meer bang. Dan moeten we naar een nieuw kind. De deuren van het spookhuis gaan open. Tim, ik ga eruit hoor. Ik vind het niet.